kijk, er is heel duidelijk, en dat is niet iets van nu, maar al jaren, dat er een achterstand is als je het hebt over het niveau van het onderwijs op de eilanden. Als je die vergelijkt ten opzichte van het niveau wat we hier in het Europees deel van het Koninkrijk hebben, Nederland. Dat is gewoon een groot verschil. En dat kan gewoon niet en dat mag gewoon niet. In mijn motie heb ik ook opgeroepen aan het ministerie, aan de staatssecretaris van Koninkrijksrelaties, maar ook aan het ministerie van Onderwijs, Cultuur en Wetenschappen heb ik ook de vraag gesteld van oké, hoe kan dit? En waarom duurt het ook zo lang voordat er echt duidelijke investeringen worden gepleegd? Die motie die ik heb ingediend roept ook op om die gelijkwaardigheid zeker te onderzoeken. Maar ook na te denken van oké, hoe kunnen we die lat gelijk trekken? En dat is nu op dit moment nog niet het geval. Ik denk dat het op alle niveaus moet. Hè? Maar laten we beginnen bij de basis. Het primair onderwijs, dat is de basis, dat is de fundering van onze toekomst, onze toekomstige kinderen. Daar beginnen ze hun eerste stapjes te maken in het verrijken en in het verrijken van hun talent. Dus als het basisonderwijs ondermaats is, dan is dat een heel duidelijke indicator voor een moeilijker toekomstperspectief. Stel je voor, je hebt niet voldoende kennis over rekenen of je maakt niet voldoende de stappen in lezen en in schrijven. Ja, dat gaat jouw loopbaancarrière binnen het onderwijs, als je naar het vervolgonderwijs gaat, maar ook als je doorgaat naar het mbo of misschien wel naar het hoger onderwijs, gaat dat sterk beïnvloeden. En dan niet positief, maar met name negatief, want die basis is nodig om complexere materie tot je te kunnen nemen. Na 10-10-10, er zijn verschillende afspraken ook gemaakt over verschillende dossiers, ook op basis van het onderwijs. Maar de mensen zijn ook doorontwikkeld. Dus teruggaan denk ik, ja, dat is niet per se de manier. We moeten een nieuwe manier vinden van hoe kunnen we het goede wat er was, hè, dus wat er vroeger was, en wat er nodig is op dit moment, om te kijken hoe we dat goed kunnen samenvoegen tot een nieuwe manier van hoe het onderwijs vorm moeten geven. En het blijft natuurlijk wel staan dat het niveau van onderwijzers, de materialen die we nodig hebben, boeken, leesmaterialen, dat die niet op orde zijn. Dat zijn duidelijke signalen die ik krijg.